even bespreken nou. Ja, kerkgang, Miro, dat is nog voor jou. Tijd. Daar heeft Christine vorige week ingelopen. Dat is toch echt die klederdracht? Ja. Met dan zo'n, wat is dat nou? Een soort halsband om. Ja, dat heet allemaal. En dan heb je ijzers. zo'n gouden stuk en als die hier zit dan ben je vrij. Zelfs hier ben je getrouwd en hier ben je verloofd. Ja, Ken je dat nog? Nee, dat weet ik niet. Nee. Maar dat is allemaal bij het Tallisch Museum waar ze verkleed geweest. Nee, we hebben dat niet. Zootje zegt hij. Die zien er ook allemaal hetzelfde uit. Meisjes. Ik heb geen steek veranderd erachter. Ja, nou wel, dat ligt helemaal. Ja, nu wel, ja. Ik ken nu wel weer